I think you are a hero now at Leeuwarden. You know that? I'm not sure. I don't think I am. I think I'm one of the players. My teammates have done massive efforts to help me feel at home, and the coaching staff too, the coaching crew, they've been helping me so much. Hopefully, I'll be able to do much more better because I can always do better, and hopefully one day I can probably be a name to remember here in Leeuwarden. Het is nogal wat, hè? Je komt uit Zuid-Spanje, je traint een week mee. En uiteindelijk heeft iedereen hier een lange broek aan, maar hij blijft nog met korte broek buiten spelen. Het is niet te geloven, hè? Van, wat doet hij nou? De druk van ga ik spelen, ga ik niet spelen, krijgt een contract. Even later wordt die speel gerechtigd op donderdagavond en vervolgens zeggen we, jij gaat spelen. Als je een derby verliest is vervelend. En ook de manier waarop, ik denk dat we niet echt een vuist hebben kunnen maken. Dat Cambuur wel vanaf eigenlijk het begin snel de bovenliggende partij was. Dus nou goed, dat zijn vervelende dingen. Je komt van Feyenoord, je hebt wel in de Kuip ook wat meegemaakt. Maar wat vond je hiervan? Ja, ik zie het een beetje als het Feyenoord in het kleine. Leuk zweertje, zeker. Met 10.000 mannen die ervoor achter staan. En dat is natuurlijk wel heerlijk. En ja, je ziet wat het kan doen, hè, als je snel scoort, wat het publiek met je kan doen. Dus dat is vandaag ook gebeurd. Ja, als jij gewoon niet gelijk vanaf de eerste seconde alert bent zoals zij het wel zijn. En je verliest meer duels dan je wint. Ja, dan kan je heel lang gaan praten. Maar dan is het de oplossing is ver te zoeken. Natuurlijk willen we winnen zoals elke wedstrijd. En ja, nu is het wel extra pijnlijk eigenlijk. En, ja, het is balen gewoon. Ik had wel meer van Heerenveen verwacht, denk ik. Ik vind het eigenlijk een goede ploeg. Zeker vanaf Ziyech naar voren. Dat is een hele gevaarlijke ploeg, denk ik. Maar dat hebben ze vandaag niet bewezen. Integendeel zelfs. Hoe pijnlijk is dit? Ja, het is vervelend, wat ik al zei. Verliezen is vervelend en derby verliezen is extra vervelend. Maar goed, dat hoort ook bij voetbal.